Als Rotterdammer weet ik dat je hard moet werken voor verandering. Zeggen waar het op staat. Strijdbaar zijn. Met de letters VVD staat voor de Vereniging van Discriminatie en Demonisering als het gaat om vluchtelingen. Blijven geloven in je idealen. Doorgaan. Ondanks dat dat soms moeilijk is. Ik ben de politiek ingegaan omdat ik zag dat mensen kapot gaan aan armoede. Omdat ik zag dat mensen het slachtoffer zijn van discriminatie en racisme. Omdat de overheid niet naar mensen omkijkt. Omdat ons land gewoon rechtvaardiger kan en moet. Het continu wegstemmen van moties die iets willen doen tegen racisme. Ik ben in de afgelopen jaren wijzer geworden. Ik heb geleerd wat het betekent om politicus te zijn. Ik heb gestreden tegen rechtsextremisten. Ik heb resultaten mogen boeken. Ik wil die strijd voor rechtvaardigheid nu gaan voeren in de Tweede Kamer. Namens DENK, samen met al die denkers in het land. Ik wil een Nederland zonder armoede. Ik wil een Nederland zonder discriminatie. Ik wil een Nederland met gelijke kansen. Ik wil keihard strijden tegen partijen die Nederlanders willen uitsluiten. Ik kan dat niet alleen. Daarbij heb ik jouw hulp nodig. Ik heropen de vergadering. Dit is ons land. Dit is niet uw land. Een hele grote economische crisis hebben geleid tot diep ingrijpende maatregelen en hervormingen. Mijn naam is Stefan van Baarle. Ik ben klaar om te strijden in de Tweede Kamer.